Met DA 91 voorzitter Angelique Del Castillo spraken wij over een aantal actuele onderwerpen. De afgelopen periode is met name gebleken dat vooral op het gebied van onze economie er een aantal ontwikkelingen zich voordoen. Ontwikkelingen die ernstige zorgen baren. Del Castillo gaat er hierop in. We voeren nu naar dit verslag. Januari is een heel bewogen maand geweest. We zijn nu bijna op het eind en nog hebben we elke dag nieuwe ontwikkelingen. En werkelijk onze economische zekerheid is in januari erg op de proef gesteld. We zijn het jaar begonnen met het bericht dat we niet meer in staat zullen zijn onze schulden af te lossen. Dat we een dusdanig hoge schuld hebben opgebouwd dat eigenlijk generaties, zoals wij het steeds hebben gezegd, onze ongeboren kinderen zijn reeds verplicht schulden af te lossen die nu gemaakt worden. En het trieste van die schulden is dat je ziet dat van de vele leningen die genomen zijn, ik dacht dat ik een lijst zag recent met 23 leningen die genomen zijn, waarvan maar 2 na te traceren zijn dat er daadwerkelijk iets mee is gedaan, dat op termijn, lang of kort, iets zou kunnen opleveren voor deze samenleving. De 21 andere leningen is het geld voetzie eigenlijk. Het is in een bodemloze put verdwenen. En we weten ook dus dat in de afgelopen 10 jaar er zeker rond de 2 miljard euro verdwenen is, niet verantwoord is tot op heden. En dat zijn zaken die wij als samenleving niet kunnen dragen. Zet daarbovenop die schuldenlast die voor ons is gezet, dan is dat verschrikkelijk. En alsof dat niet genoeg was, hoorden we vervolgens, kregen we een triple C-rating van Fitch. Daartussenin probeerde men ons een beetje euforisch te maken en al onze ellende te doen vergeten door ons te zeggen dat er een oliefonds was voor de kust. Maar dat legt nog meer de nadruk op onze samenleving. Om goed bestuur vorm te gaan geven. Om verantwoord bestuur vorm te geven. Om mensen in de leiding van ons land te zetten die met geld weten om te gaan voor die samenleving. En die daar niet zitten om hun eigen zakken te vullen. Of om hun vrijheid te kopen. Want dat is wat we nu op dit moment hebben. En die verantwoordelijkheid is alleen maar groter geworden dus voor ons allen. Maar de vooruitzichten zijn treurig eigenlijk. En dat wil niet zeggen dat we de hoop moeten verliezen. Omdat ik ook met deskundigen heb gesproken. Want de indicaties vanuit die triple C-rating, vanuit het Fitch-rapport, gaan ook richting onze bankingsector. En we hebben het ook gezien met de Centrale Bank van Suriname. Die ook heeft bijgedragen aan verhoogde onzekerheid. Door het feit dat de governor van de Centrale Bank en daarbij genomen ook nog de waarnemend governor van de Centrale Bank ontslag hebben genomen, aangeboden en op basis van corruptie. Op basis van het handelen in strijd met regels en wetgeving. En dat zijn zaken die niet bijdragen aan vertrouwen. En dat hebben we ook nog mee mogen nemen. Maar op basis daarvan heb ik dus met bankiers gesproken, mensen die daar wat weet van hebben, die me ook hebben aangegeven dat als we goede mensen in de leiding van ons land zetten, die conform een goed profiel van eerlijkheid, deskundigheid, integriteit, personen belasten met de leiding van onze verschillende instituten, waaronder de Centrale Bank, maar ook onze DNA, ook onze regering, ook onze ministeries. Kortom, alles wat te maken heeft met beleidsvorming en uitvoering in dit land. Als we dat doen, dan kunnen we binnen 2 jaar weer op de goede weg zijn. En dat is een lichtpuntje waar we stevig aan vast moeten houden en waar we actief inhoud aan moeten geven. Want we verdienen natuurlijk beter. Dus in januari hebben we zoveel klappen te incasseren gehad dat je afvraagt, als het jaar zo begint, wat mogen we verwachten voor de rest van het jaar? Aan de ene kant zeg ik altijd, het heeft een positieve zijde. En die positieve zijde is dat de burgers op tijd wakker geschud worden, voor zover ze dat nog niet waren. Om te beseffen hoe groot onze verantwoordelijkheid gaat zijn op 25 mei. Want op 25 mei, als je het nu nog niet kan, omdat je ergens in dienst bent waar je rancune gaat ervaren, of omdat je vergunningen nog lopen via deze regering en je bang bent dat men die vergunning gaat stopzetten. Dus als je nu nog niet kan spreken, op 25 mei kan je gewoon van je laten spreken en de keus maken voor goed bestuur en een massale afwijzing van deze bewuste vernietiging van onze samenleving.
U zegt dat u de indruk hebt, mevrouw Del Castillo, dat het volk nu wat wakker geschud is. Waaraan herleidt u dat? Waaraan merkt u dat? Nu, ik merk het aan de mensen, hun reacties. Kijk, social media is tegenwoordig een belangrijk pijlmoment geworden voor ons. We zien op social media dat de mensen vocaler worden, duidelijker worden, maar ook in persoon merken we dat steeds meer mensen de partij, onze partij DA91, openlijk steun betuigen, hier binnenlopen, hun diensten aanbieden, adviezen brengen en zeggen dat ze op ons rekenen om die verandering vorm te geven, ons aansporen om nog harder te werken, zodat daadwerkelijk het verkiezingsresultaat ons in staat stelt dat verschil te maken, dat we moeten en willen maken. En dat is voor mij een duidelijke indicatie van dat er iets verandert in die samenleving. We merken ook dat vaak zegt men dat de mensen in de onderste laag van onze samenleving degene zijn die gaan blijven kiezen voor een pakket, gaan blijven kiezen voor afhankelijkheid, gaan blijven kiezen voor onderdrukking. Maar ik merk dat juist in die regionen het zich ook begint te roeren. Dat mensen beginnen te beseffen, we hebben recht op meer. We maken aanspraak op meer en we hebben recht om ons talent volledig te ontwikkelen zonder dat we ergens bedje moeten gaan. Weet je, moeten knielen voor iemand voor wie we geen respect eigenlijk hebben, maar alleen omdat die persoon ons zegt, hij of zij beslist over ons wat we eten, of als we werk krijgen, als onze weg geasfalteerd wordt of niet. Daar willen mensen mee afrekenen. Surinamers willen weer Surinamers zijn van voorheen en Surinamers van de toekomst. Mensen die vrij zijn, vrij hun mening te uiten, zich geroepen voelen dat te doen, omdat dat bijdraagt aan de ontwikkeling van hun land. Maar ook alle ruimte hebben om hun talenten te ontwikkelen, omdat dat de enigste sleutel is om die cirkel van armoede te doorbreken. Wanneer een eenvoudige moeder de zoon goed kan leren op school en ze weet dat ze in een land leeft waar als hij zijn best doet, hij een goede baan vindt, ongeacht dat hij geen geld heeft, dat ze niemand kent, maar op basis van wat hij presteert, dan heeft ze hoop voor de toekomst. Dan brengt ze die offers. Want ze zegt op een dag, niet ver van vandaag, heeft mijn zoon een goede baan. Want hij is een eerlijke jongen. Hij werkt hard. Hij gebruikt zijn verstand. Dan krijgt hij een job. En dan gaat hij het beter hebben dan ik. En hij gaat zijn rug recht kunnen houden. En een trots mens kunnen zijn. En daarvoor doe ik het. En dat geeft hoop. Maar wanneer je in een samenleving bent zoals nu, waar je het idee hebt dat wanneer je eerlijk bent, wanneer je hard werkt, wanneer je verstand gebruikt, dat je daarvoor wordt afgestraft, dan krijg je dat mensen met gebogen rug door die samenleving gaan. Verdrietig zijn, de hoop niet meer zien zitten, zelfmoord bij jonge mensen. Oudere mensen die in feite hun zelfrespect terzijde leggen. En dat geeft ze zoveel verdriet dat ze allerlei ziektes en kwalen oplopen. En dan kunnen ze daarvoor ook geen medicatie vinden, omdat het systeem kapot is. Dus waar het om gaat, ik denk dat steeds meer mensen, steeds meer Surinamers beseffen dat het land kapot gemaakt wordt. Het systeem deugt niet zoals het nu in stand gehouden wordt door de huidige regering en anderen die ook daarvan profiteren. En dat het aan ons ligt om dat radicaal te veranderen. U zegt, men roert zich daar beneden voor wat betreft de onderste laag. Maar hetzelfde zien we nu ook in de bovenste laag met de steeds breaking news of aanmeldingen die we krijgen van mensen die hun ontslag aanvragen of zelf ontslag krijgen. Ja, we zien dus die ontwikkeling. En het is eigenlijk, zou je bijna kunnen zeggen, conform de verwachtingen. Want we hebben steeds erover gehad dat deze regering eigenlijk, wat je ziet, is dat, ik ga het gewoon heel grof zeggen, hoe meer je steelt, hoe meer je kwalificeert voor functies. Mensen worden dus niet geselecteerd op basis van hun integriteit en eerlijkheid, maar op basis van in hoeverre ze bereid zijn wet en regelgeving te buigen of te omzeilen om het voordeel voor een enkeling of een kleine groep te bewerkstelligen. Nu, wat gebeurt is dat de meeste mensen, je hoeft maar om je heen te kijken, wij allemaal kennen wel iemand die we zeggen is gemeen, is slecht of wat dan ook. Maar er is een stukje geweten nog in die persoon aanwezig. En wat gebeurt is dat er een moment komt, we zien het ook bij de governor van de centrale bank, want de vraag blijft, waarom moest hij het veld ruimen, plotseling nu? Wanneer zoveel dingen in die tussentijd zijn gebeurd en plotseling nu. We zien dat meneer Van der San, de chef van het kabinet van de president,
ook om zijn principiële redenen zijn ontslag aanbiedt, dan zeg je, als je zoveel jaren al met diezelfde president, diezelfde persoon die niet veranderd is, hij is diezelfde persoon gebleven die van 80 naar 87 naar nu 2020 we zien het aan zijn karakter, hij is dezelfde persoon gebleven. Je hebt hem al die jaren gediend en nu plots komt er dat moment dat je zegt, ik kan niet meer. Dat betekent dat er dat kleine stukje geweten is gaan opspelen. Ze kunnen aan zichzelf niet meer verkopen. Dat ze hand- en spandiensten leveren aan mensen die bewust het belang van deze samenleving de bodem intrappen ten gunste van de eigen portemonnee, de eigen zak en ook het eigen leven, de eigen voordelen, wordt deze samenleving geofferd. En dat is iets waar wij als partij steeds op hebben gebeukt. Daarom blijven we doorgaan daarmee. Mensen aanspreken op hun geweten. Dit land is onze verantwoordelijkheid. En we zijn allemaal verantwoordelijk. Niet alleen voor vandaag, maar ook voor morgen. Ik zeg het ook, ga het vanavond ook zeggen bij de activiteit die we hebben. We hebben onze jaarlijkse anticorruptie-discussieavond. En dit jaar is ons thema politieke campagnefinanciering, bronnen van corruptie. Maar daarbij ga ik de mensen dan ook zeggen van als we voor niets staan, gaan we voor alles betalen. En dit land is van ons. Het is onze verantwoordelijkheid om daar inhoud aan te geven. En als we het niet voor onszelf willen doen, als we niet voor onszelf eerlijke leiders willen kiezen, laten we dat op zijn minst voor onze kinderen doen. Ja. En mevrouw de Castillo, maar de meningen zijn verdeeld. Aan de andere kant hoor je mensen zeggen van nou, ik zou me niet treuren om bijvoorbeeld een directeur die bedankt vanwege principiële redenen, want hij zal zijn geld toch blijven krijgen. Ik kan het helemaal volgen met de mensen. Dat is wat ik ook zeg. We krijgen geen inzage in hoe deze zaken worden afgehandeld. We hebben de SPSB-schandaal gezien, waarbij de directeur, meneer Kromosuto, nog steeds met verlof is. Er is een onderzoek nog steeds waar we ook niets over horen, maar we betalen hem dus nog steeds. De governor van de centrale bank, die ampertjes een enkele maanden heeft aangezeten, die vertrekt. Ik begrijp dat hij zijn auto heeft ingeleverd en dat er een paar maanden bij gezegd is dat hij ook nooit had afgelost. Nou, dat laat je ook alweer merken hoe dat allemaal toegaat daar. Maar de vraag die je moet stellen, wat was die gouden handdruk? Want ik denk echt niet dat hij met lege handen vertrokken is. Vandaar dat ze dan zwijgen. We merken dat er zijn meerdere ex-governors, governor Gersie is ook een van ze. Geen van ze komt met de verklaring waarom ze vertrokken zijn. We horen het eenzijdig verhaal vanuit minister Hoefdraad en de president. En zij verweren zich niet. Ze komen niet met de verhalen om ons aan te geven van wat wel zo is, wat niet zo is. De waarheid blijft ergens in het grijze midden. En waarom doen ze dat niet, moet je afvragen. Hebben ze een dusdanige gouden handdruk gehad dat die gelijk is met zwijgen en de waarheid voor altijd verdoezelen voor die samenleving die dat betaalt? Want we moeten goed begrijpen, elke cent die aan deze mensen gegeven wordt, die zich reeds schuldig hebben gemaakt, zoals meneer Van Tricht, meneer Van der Sand, die ook hand- en spandiensten aan deze president heeft verleend. Meneer Kromosuto bij de SPSB. Allemaal het geld dat ze krijgen wordt niet geplukt aan een boom. Het valt niet uit de hemel. Het komt uit onze zak. Elke cent die betaald wordt, komt uit iemands zak. En wat triest is, is dat het vaak ook nog tekort doet aan de basisbehoeftes van die samenleving. Omdat het ten koste gaat van beter onderwijs. Het gaat ten koste van die gezondheidszorg. Het gaat ten koste van die veiligheid. Dat er benzine wordt gezet voor die buurtmanager om in de buurt rond te rijden. Daar is dan geen geld voor. Omdat er een gouden handdruk moest worden gegeven aan een governor van de centrale bank of aan een directeur van een ministerie, van een bank. Dat zijn zaken waar wij voor betalen.